Geert, we beginnen hier met een cold opener. Een cold opener, wat mag dat wezen? Nou ja, als je een beetje mooi tellen willen in media landschap. Willen wij, ja. Ja, dat willen wij. Dan moet je binnen 8 seconden vertellen waar er bij u aan tafel zitten. En bij u aan tafel zitten Ander Faber, Roelof de Vries en deze week geen speciale gast, maar Geert van Turing. Ik ben er wel. Ja, zeker. Maar waarom doen we dat? Wat is dit Nou, nou? we hebben dus gedegen onderzoek die meestal willen dat zo gauw als mogelijk weten waar er aan tafel zitten. Ja? Oh, zeppen ze. Oh, Ja, maar goed, dan moeten we wel erbij zeggen van zodra wij zeggen dat Roelof de Vries aan tafel zit, ja, dan ben we wel weg. dan ben we weg. Vrolijk Pasen. Beste maar weer. Heerenveen komt net verder als een league speeltje in RKC Waalwijk. En krijgt Henk de Jong Cambuur toch weer op de rit met het 4-fjouwer systeem. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de 251ste editie van de Sportcast. De sectiemeter in Milan Smit. Ja, Milan Smit pakt hem op. Maar links zit hem in Marjoks. En de vastbrok is er. Rikvaar Sportclub Heerenveen. Pelle van Amersfoort kopt de bal erin. Yeah, gravity held me tight. En dan is het een omhaal. Ja, ja. Dan zit hij erin. Dan is het Remco Balk. Van Beek aan de beurt erin. Guus Heller, dan valt hij erin. Ai, dan valt hij erin. Van Rochting verloren. Scott. Van RKC-speler Felida, die er dan heel ongelukkig invalt. Dat wat ik dat toeken dan, zo'n baltje. Vadeloos wippeke van Tom Haaien. Jongen, dat maakt dan echt volle better zo'n bal. Denzel Hall, ik een waardeloze bal. Oh, Denzel Hall, ik werd jongen. Die had ik nog meer goed zitten bij Heerenveen. De bevrijdende 3-0 van Cambuur komt voor de voeten van Kaam. En hij zorgt ervoor dat Cambuur op een 3-0 vastsprong komt. Jongen. Eigenlijk is het gewoon een ergernis. Ja, welkom heren hier aan tafel. Geert van Tuin, Roelof de Vries en Andor Faber. Ja, eigenlijk ook net bij de season, want Nies krijgt hier een cold opener. Ja, precies, cold opener. Ja, is dat een beetje goed bevallen, jongens, de cold opener? Ja, maar dan steek je hem daar en dan in, zoep, zit je hem daar. En dan, Ja. dan het is wel nog even. Nee, maar hier is de leader. Ben zij Ja. Oh, Dat ja. snap je toch? Maar onderschat nou op een vreselijke manier de leader. snelheid. Ja, Ja, precies. Hey jongens, de 251ste. Ja, mooi. toch weer een bijzonder. Ja, een feestje. maar toch viel het toch oors als de 250ste. Vind je net? Ja, dat Geen hoedjes. Nee, nou ja, er is nog één hoedje oerbleun, hè? Ja. Want de slingers ben oprommen, maar dus één hoedje oerbleun hoedje, zit achter mij. Ja. Eén hoedje. Dat is trouwens wel grappig, want geen één het er toch, hè? Want deze studio wordt ook wel broek voor orenprogramma's. Ja. Sneutemoorn, op en uit. Vreetioen, een politiek programma, het Politbureau. Ja. En dat hoedje, wie die school staat in beeld. Ter ere van Ja. de 250ste uitzending van het... ik net meer als van de terugte, podcast. toch? Nee, zeker net, zeker net. Jongens, hij hem er een beetje nog doen? Ja, nee, kom maar. Ja? Zin Doe aan. wie dus bij RKC Waalwijk, Roelof? Ja, Kampioen hoor. Wat een ergernis. Maar Wat een ergernis. Maar we daarop praten, daar hangt net zo volle zin in. Nee? Hij is nog jet waar de nieuwe trainer wordt? Nee. Nee? Wilbo? Nee, ik blijf nog altijd bij Maurice Stijn. En Dood Ja. precies in Eindhoven. Nou, Waalwijk, Eindhoven. Heerlijk. Dat moest wel weer voor de kilometers wezen, hè? Was hier weer snackbar Flora weer eens, hè? Nee, het is al hier verloren. Nee, Van de Valk is in de we West. hebben een combi maken met Jonathan Ploeg van de Leeuwen ja. Kranten, een Oh ja, aardige stemmen. collega. En we hebben met z'n tweeën eten in het Van de Valk Hotel. En dan ken het net oors, al waar komt er echt binnen? Henk Jan Dijks natuurlijk. Jan Dijks. Oh. En toen wie het op. De wereldberoemde fotograaf. Ja. Toen hien wij gelukkig u zitten. Oors dat Oh. niet? Nee, wie Precies. spannend. Hey jongens, de stellingen. Ja. Zullen we maar gelijk los? Ja, Ja, de eerste is voor Andor. Henk de Jong had het weer op de rit. Maar 4 verdedigers die het Cambuur naar de play-offs. Ja, Ja, niks is veranderlijker als Andor Faber. Oh. Roelof. Ja. Ik ben het wisselbeleid van Kees van Wonderen Hielendel Sad. Nee. Nee. Geert, ik verdien je meer als de haatscouting van RKC. Dacht het wel. Roelof, Lois is Loisu. Hier beter op Cyprus blijven kind. Ja. Geert, het is volstrekt logisch dat Cambuur 100.000 euro aan RKC betelt voor de oername van Lars Lamboy. Ja, dat vind ik wel. Andor, Remco Balk pakt de komende 6 wedstrijden minimaal nog 1 keer giel. ja. Ja. En de laatste is voor Roelof. De meesten die de wedstrijd RKC Heerenveen net schoen hebben, die hebben niet mist. Nee. Nee, ze hebben wel wat mist. Ja. Ja, nee, maar het wie toch kraak nog smaak, Roelof. Nee, het wie echt helemaal niks. Nee. Het wie niks. Nee. Nee, had er in je ploeg dan nog verzinnen om te winnen dat wie het wil Heerenveen. En Op basis van de eerste helft. ja, begin tweede helft ik dan wel. Maar dat wie het eigenlijk. Ja, dat wie het.
Het had er nooit echt in zitten. Wat ik vooral als van ergernis vond, is dat je dan op het laatst dan nog wel een soort van slotoffensief krijgt. En dat je dan een corner krijgt en nog een keer een vrije trap op een gevaarlijk plak. En dan komt die bal voor en komt die vis te kwad en te leeg. Dan denk ik, er moet één ding op dat moment van. Die bal in elk geval een beetje goed van je. Anders zijn Saison, Jervin-spelers die al wel een beetje koppen kennen en dan jou hem te kwad. Ja, zulke dingen, zulke slordigheden, die gebeuren zo vaak. Dat weer echt een ergernis. Ja. Een ergernis. Ja, het is een ergernis. Dan zullen we dan klik even naar Kees van Wonderen. In het Fries zeg je dan wel eens het houdt net oer. Snap je een beetje wat ik bedoel? Ja, die begrijp ik. Ja. Ja, je kan ook nog iets anders zeggen van je had hem eigenlijk over de streep moeten trekken of hem eerder het verschil moeten maken. Een hele positieve benadering. Ja, maar volgens mij is dat het grootste gedeelte van de wedstrijd. Is dat het beeld. Maar je hebt gelijk. Ja, Loosto eigenlijk nog in het heli van de play-offs van Jervin? Ja, dat is het verneukeratieve eigenlijk. Hè. Het is maar 2 puntjes van het joggende plak. Het zilgeen tussen Sparta, Jervin en Fortuna, denk ik nou eigenlijk. Utrecht zoen nog kennen. Het is volgende week snij Jervin Utrecht. Maar ik luwde er eigenlijk net in dat ik nog echt een concurrent word. Ik denk dat hij te goed binnen. Het zou goed kennen, maar het zou ik goed net kennen. En ja, Jervin is eigenlijk wel verplicht om die play-offs wel te hellen, vind ik. Ja. Maar maak even een stelling, Rolf. Het zou kennen, maar het zou ik goed net goed kennen. Ja, ik bedoel, daar zitten de harkers en de joggers net op te wachten natuurlijk. Sure, neem maar voorbeeld op mij. Ik spreek me uit. Ja, Ja. Alleen 2 weken liep niet 180 graden oors. Het wel eens wat de woorden kant op. Maar Ja, in de vierde eerst. opportunisme jet bij de voetbalraad. Ja, en de sportcast. En de sportcast. Dan nog even hoe het wisselbeleid. Want toen zei je dus van, ik ga me dus net ergeren. Ik ben het net heel ontzerd. Nou, ik pak de wissels er even bij. Ja? Ja. Het is dus in en je voetballiedje God betere, de nummer 16 van de Eredivisie. Ja. Je willen dus nog graag mooi worden onder de play-offs Europees voetbal. En dan het wisselbeleid van de heer Kees van Wonderen. In minuut 20 wisselt hij voor het eerst. Dan komt Van voor Tahiri. Dat is een middenvelder voor een middenvelder. Dat hier bij Vervolgens Ramadan. komt Nunnely voor Walemark. Ja. Dat maakt hij ontspreken, de Ramadan. Want dat is al haast hier in de Ramadan, of net? Nunnely voor Walemark. Die jongen. Een middenvelder, een onvaller voor een onvaller. Ja. Dat is al hier in minuut 20. Ja, jongens. En dan in minuut 81 komt Van Ottelen Dat is van een verhaal. Olsen. Ja, dat is een verhaal. En Die in snap ik minuut net. 87 nog een dubbele wissel. Want dan komt Karlsbak van Saroui, een onvaller van een onvaller. En daar is hij dan Denzel Hall van Oliver Brouwde. Ja, Nou, goede invalbeurt van Hal. Maar wisten jullie dan fragment van Roelof Sayede. ja, Dit is al hal. wat dan? Ja, die mag je gewoon niet meer opstellen. Wie het een ergernis? Had je mijn Jorgenman-speling hier, zonder Jurgens Boeten en zonder Denzel Hall? Waarom? Ja. Vertel eventjes wat Ik moet Denzel stellen. Hall... Hij valt dus Ja. in minuut, wat wie het, 87. Wat heeft Denzel Hall al je Shenlitten in die 3 minuten? Hij hoeft nog wel, maar ik zie ze haast een assist op Karlsbak. Dat wie wel een goed baltje. Maar vervolgens had hij daarna denk ik nog 2 ballen in de rek. Ik weet het net precies. Maar dat wie echt een hele simpele paas. En hij had hartstikke een meisje meer achter hem. Dus hij maakt die paas goed Jan. En hij levert op Saaien bij RKC. En die hier echt samen op een counter kom ik in. En dan nog een goalmaatje in. Ja, dat wie kijkt als bij Excelsior maakte die zo'n gigantische flater. Het is gewoon, het straalt ik niks uit. Ja, het is echt helemaal niks. Ik vind het wel helemaal Een niks. dure investering. Ja, Kost en toch van die wissels, Tahiri had ik nog speelsen. Die had inderdaad Ramadan, dus nou ja, oké, die snapt dat dan nog wel een beetje. Alleen nog vooral die wissel Olsen en dan Siep van Ottelen erin. Daar ben ik wel verbaasd door. Want zo'n Nunnely van Walemark, ja, het is een beetje lood om oud ijzer, maar Walemark weet ik net al te volle Sjen. Dus nou ja, oké, en die kan dan net een hele wedstrijd spelen. Dus zulke soort wissels snap je dan nog wel. Brouwde, je biedt hetzelfde voor. En dan dacht ik van Olsen, ja, ik vind Olsen wel in ieder geval de beste voetballers van Heerenveen. En die speel ik helemaal net min. Maar goed, hij vond ik dat ik wil een beetje opwieën. Die had maar Zweden spelen. Die had Ja, maar Roelof, ik elftal. ben alle jaar een middenvelder voor een middenvelder. Een verdediger voor een verdediger. Een onvaller voor een onvaller. Wissel je dan vooral om net te verliezen van de nummer 16? ja. Of om een punt onder de streek te loeken? Of wissel je om te winnen? Ja, nou ja, dat ben ik dus wel maar eens. En vooral die wissel Olsen, Druut en een verdedigende middenvelder erin. Dat vond ik een onbegrijpelijke wissel. Die ik echt net maken. Nee. Maar hij zei, ja, we winnen de controle kwijt. En daardoor bracht ik Siep van Ottelen erin. Ja, ik wil weer wat vaders is. En dan het is weinig Maar waarom uitdagend. geen Nicolescu? Of een Loises Loizu? Ja, die Loisus, die blik ben net totaal net goed genoeg. Nee, dat ik net. Nou, ja. Ja, dat zou hij hier beter op Cyprus blijven, kind. Ja, maar dat zit net dat ik hem net goed genoeg vind. Oh, nou ja, dan. Ik ga hem 2 keer op de training zien en 2 invalbeurt of eentje. Weet ik nog niet eens meer.
Ja, dat kun je natuurlijk net op beoordelen. Dus ik heb een idee hoe goed die jongen is. Alleen nog voor hemzelf hier die beter op Cyprus blijven in, want hij speelt het haast net. Nee. Nou ja, het wie dus ingeut ergernis, Roelof, begreep ik wel. Ja. Ja, ik ga je nog wel 2 kaarten lezen van Ja. Heerenveen. Zou Ja. er nog enigszins animo wezen om naar de wedstrijd te gaan? Heerenveen FC Twente. Twente vind ik een Twente leuk is voetbal een in de ja. ploeg. Het is wel een mooie affiche, vind ik hoor. Ja? Ja, flap waarom in het Abelense stadion. Hij zit Ja, op bankje wel toch, leuk. al Dus- een weekend, Flap. En volgens mij zit hij op de bank. Ja, om zeker, de bal hij door te voelt spelen. hij Ja, voelt precies. Ja. Ja. Dus ik hoop voor Michel dat hij... hij Ja, voelt in. hij voelt hem. Ja. Hij voelt hem. Oh ja, ik heb de samenvatting even. Ja. Oké, ja. Maar goed, ik ga je dus nog 2 kaarten. Dan moeten we dus een prijsvraag bedenken. Nou ja, de vraag is eigenlijk, welk feestattribuut is achterbleun hier in de studio? Vanwege het 250-jarig jubileum. Nou, Stel Geert- de vraag. Nou, ja, zo zit. Oh, Nee, oké. hier- Nee, maar nee, ik moet wel oké. opdracht Eer hebben. wie eer toekomt, elke niet had zijn eigen rol. Oké, dan gaat hij even zien als er weer ergens een lampje begint te baan. Want ik pak dan geregeld de verkeerde camera. Het is de linker, Geert. Zie je nog wel dat er geen lampje baan Ja, maar ik zeg het wel, het is de linker. Is die? Ja. Oké. Nou, vrienden en vriendinnen van de podcast, daar gaat hij weer. Ja, het is natuurlijk even rap reageren, want die wedstrijd is al orenman. Maar wat een affiche, Heerenveen en Twente. De vraag is, wat voor attribuut is er naar aanleiding van die 250ste aflevering in deze studio achterbleun? Laat het dus weten op sport@omroepfriesland.nl. Zet vooral die telefoonnummer er net bij, want Arjen belt net. Maar doe het wel heel rap. En wij loeken erin uit en die keer naar deze prachtige wedstrijd Heerenveen en Twente. Sport@omroepfriesland.nl. Goed zo. Is die Andor. kaart nog wel opsturen dan? Want het is wel heel kwaad daar. Ja, je mooi hem op helje. Oh. Dat mag ik, op een fiets. Nou ja, zet dat er maar bij dan. Dat ze hem opleiding komen op En opheli op een fiets. Goed zo. Krijgt Henk die jongen nog op een rit, Andor? Machine 4 fjouwer in systeem? Of is het, hebben we vrienden geleerd, gewoon 3 fjouwer rijden? We hebben van een verleden week wel een hoop leerd. Zeker. Let dat voorop staan. Ja, het zijn natuurlijk wel 2 mindere tegenstanders die het Cambuur de volgende weekend gewoon had. Waardoor je misschien een iets vertekend beeld krijgt van dat 4-3-2, 4-4-1, 3-4-2 systeem, hoe je het nemen willen. Maar nu komt er mij ADO Den Haag, Jong Ajax, FC Grains. Dan heb je wat 3 ploegen. Werk heel benijd naar binnen. Altijd zien dat soort Maar tegenstanders. vooral ik zeg. ADO en Grains. Nou ja, Jong Ajax is een belofteploeg. En we weten de balans van Cambuur in belofteploeg. Ja, dit maar seizoen. Jong Ajax is nou correct die enige belofte wedstrijdje. Ja, werd ze 1 keer van won haar. Ja, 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 precies. Als Mikkel Gos daar mooi dat of zo, je weet ik net wie de mooi hè? Nee, ik bedoel, daar kun je niks van zeggen. Ze spelen op manje, dus dan heb je vaak wel de spelers van het eerste erbij. Maar goed, feit is wel voor de 2e keer de Briegen de 0. Nou ja, wat we natuurlijk constateren kunnen is in die 2 wedstrijden dat Cambuur volle minder voor het jouwt. En dat we eigenlijk de haatreden dat Henk de Jong deze wiersering toepast had. In dat lucht slag het. Cambuur scoort ek. Verleden week wie het moeite, maar goed, nou ben Smit en 0-3 is er weer bij. Maar 2 de 0, komt dat terug in het nieuwe systeem? Nou, ik denk wel dat een grote rol speelt. Want als je de wedstrijd, de samenvatting er maar op na, Cambuur jouwt gewoon volle minder voor te ogen 2 wedstrijden als daarvoor. Er is in deze wedstrijd exact 1 mogelijkheid voor te doen aan Eindhoven. Weer een flitsende kopbal van Joey Slegers. Die het lieke flitsend 3 tikt weer terug de keeper. Dat is de enige mogelijkheid die het Eindhoven hoorn had. De Kees zei Eindhoven werkt niks. Of zat er op de jong vroeger uit zei, gelukkig kan die lui ook niet voetballen. Maar het hier toch ook wel wat met de opstelling van Cambuur te maken, vind ik. Ja. Ja. En ze hangt eigenlijk geen enkel moment in de problemen geweest. Dus. Nooit. Nee. Net een seconde. Hij staat nog in de problemen West trouwens. Hij is toch spul hoor, maar stewards? Nee, ik ben uitermate vriendelijk ontvangen bij Eindhoven. Keurig voor elkaar. Ja. Ja. Cambuur wil natuurlijk ook naar de play-offs. Dan moet je bij plak Jochen, denk je het om, hè? De meesten. Als Ja. Jong AZ AZ erbij vol bij de Ja. eerste 8 eindigt. Oors gaat het om plak 8. Nog 6 wedstrijden te gaan. Emmen, Cambuur, VVV hebben alle 3 44 punten. Het is wel razendspannend. Ja, het is ongelooflijk spannend. Het kan echt alle kanten op. Er is wel weer, dat is export, er gebeurt dan toch wel weer wat bij zo'n club. Als Cambuur, Henk, die zucht het lucht wel weer. De spelers die hebben er enorm vertrouwen in. Dat merk ik. Dus ja, je weet het maar nooit. Maar Grains, Rode JC ook nog. Roda krijg je Rode nog. JC. Ja. Ja, maar eerst ADO en dat maar dan zonder Zonder Remco Bal. Ja, Zonder Remco Balk, hè? ja. Zonder Remco. Ja, Maar nee, eerlijk is het wie ik wel een smarre goed training. Ja, Het wie echt. nou, hij maakt blied was dat hij nog maar geel kreeg. Ja, dit wie Schandalig. Giel, maar een reerdronsje. Ja, jongens, dit is echt net een leeuw, jongen. Die skiertje, dat is wat dat een droeftoeter, jongen. Dat is net een leeuw. Want, vertel eens even, Geert. Ja, maar er gebeurde eigenlijk. Er is een botsingje van Kamer, een van die spelers van Eindhoven. En daar jouwt hij een vrije trap voor. En ja, wat hij net goed doet, het is toch reageren. Even Hansje omheen, pakt die bal op. En nou ja, en dan krijgt hij weer een gele kaart. Omdat, zoals zei die skiertje, hij er helemaal klaar mee is.
Ja, dat zullen die vorige in de alve gele kaart mooi bedoelen, denk ik dan. Ja. Want dan weer net zo vol hoor. Want hij zit er op 12, hè? 12 gele kaarten. Ja. Nou, als je... Nog eentje had er een record, hè? Jazeker. Ja, maar ik heb trouwens... Ja, maar ik Nee, maar goed, maar heb ik natuurlijk Remco Balk even opzocht naar jou in. Even Jere? En ik heb hem de keuze, jong. Wat is hij? Maakt een goal. Of voor de en dan krijg camera je of een gele kaart. Nee, of een gele kaart of de goal. Ik zeg, waar mag mij beginnen? Hij hier het antwoord. Begin maar met het negatieve, ja. Wat ik daarover kan zeggen, het slaat nergens op. Ik zeg niks en ik krijg meteen geel. Ik denk deze scheids, je hebt de wedstrijd gezien. Het was niet zijn wedstrijd. Nee. Dus hij wordt in alle zachtletters van mij gewoon een dikke panel, man, hoe je daarvoor gegooid wordt. Dus hij krijgt niks meer. Alleen hij is er pas oud na het seizoen. Jij hebt de bal in je hand, je maakt een beweging alsof je die bal zeg maar in woede zult weggooien. Maar dat doe je niet. Je laat hem gewoon vallen. Ja, ik laat hem gewoon vallen, want hij fluit en ik sta op 11 of 10 gele kaart, ik weet het even niet. Maar Ja, het is 11. elke gele Nu kaart, 12. Ja, elke gele kaart ben ik geschorst, dus ik hou hem ook gewoon in. En opeens zegt scheids, ja, ik ben er klaar mee, dus ik schrik ook van, hè. Dit is echt het triest voor woorden, vind ik dat. Ja, mis ik gewoon een mooie pot volgende week en daar baal ik gewoon weer. We winnen 0-3, maar daar baal ik gewoon daar heel erg van. Ja, dat kan ik me voorstellen. Want dat doelpunt op slag van rust, ja, dat was wel een belangrijke. Ja, ik denk goede 2-0 en voor ons was het belangrijk. Dus ik denk wel een mooie goal. Ja, de prijs langer hoe de gele kaart geeft als hoe het doelpunt. Ja, flauw hè? Ja, heel flauw. Sempre negativa, hè? Sempre negativa, Ja. nunca positiva. Maar toch jongens, even een quizje. Even, altijd leuk hè? Even een quizje. Ja. De vlugste gele kaart in de eredivisie. Hans Krij. Hans Krij. Junior. Nee, hoeveel seconden? Fjouwer. Zo. Ik denk ik zo, maar leven dan 8 man. Nee, het ben de treien. Zo. Seconden Hans Krij. In de wedstrijd Feyenoordje in Dordrecht. Nou ja, Balk zit nou op 12 gele kaarten. Ja. Dat is nog één erbij. Dan had hij inderdaad echt het record alleenig. Ja, want in de Eredivisie is toch wel het record, hè? Jury de Kamp zonder oren, San Gregor van Dijk leuk of zo. Zeker, zeker. Dat die eigenlijk niet vraag. Waar ben dat? En dat inderdaad Jury de Kamps. Guy Ramos. Van RKC. Ja, nou ja. En Ja, de jongen van ADO. Oh ja. Shaki? Nee, Nee. Nee, Ja. rustig. Beugelsdijk. Die heb ik al hier tolven. Dan gaan we naar redenkaarten in de Eredivisie. Het record is daar Zoon. Er ben ik meerdere die het hebben. Nou, één is dus Gregor van Dijk. Maar er zijn er nog twee. Ze hebben allebei een historie bij SC Heerenveen. Recordhouders met zo'n redenkaarten in hun totaal. Nou, één met je witte jongens. Had ik wel eens de gast geweest hier. Maarten de Jong? Nee, zeker niet. Nee. Had je de gast geweest in deze tafel? Vriend van de show. Ja, jong, wij zijn volle voor hun. Joey van den Berg. Oh ja. Joey van den Berg, het zo'n redenkaarten. En Christian Koem, het mij met in het seizoen bij Heerenveen spelen. Ja, Maar goed, dat ben trouwens al je mietjes in vergelijking met de Colombiaanse speler Gerardo Bedoya. Oh ja. Want die het 46 redenkaarten in zijn carrière. Oh, ja, is in goed. carrière. Okay. Ja, ja. Ik dacht, Hey, jongens, die netspelers dat die wel opstaan. ja, jongens. Vriendwieken, hier de stoot door Henkie Knibbel. Ja. Vertel eventjes, wat is er met Henkie Knibbel? Nou, Henkie Knibbel is onder een vers groepje fans van de Sportcast een fenomeen worden. Henkie Knibbel had een keer een prijsvraag woen. Ja, kaarten volgens mij. Woen voor een wedstrijd. Toen kregen we een mooie foto van Henkie Knibbel en zijn maat op de tribune. En ja, zo'n die het binnen fans van u, van de Sportcast, die nou eigenlijk 3/4 jaar later benijd binnen hoe het met Henkie Knibbel is. Nou, daar gingen we toe. Ja, nou goed, ik heb er antwoord op, want ik heb mail gekregen van een kameraad van Henkie Knibbel. En die liet weten van, het gaat goed met Henkie Knibbel. Nou, is dat hek voor u te verhoord? Het gaat hartstikke goed. Hij komt nog heel vaak bij Cambuur, want dat weer het grappige. Hij kaartjes woont voor Heerenveen. Maar hij is eigenlijk supporter van Cambuur. En hij zit, het is een seizoenkaart, en hij zit haast, zijn wat nice collega Timo Jepkema. Het gezicht van Friesland. Oh ja. Dus, nou ja, dat pakken we dan toch weer mooi, hè? Van de podcast. Ja, dan moeten we toch eventjes in de afdeling vrienden van de show en supporters zitten. Jongens, Een stukje service naar de show. Ik ben echt, Arno de Toonsje op de training van Cambuur, de tribune al hoond. Oh, nee. De verste supporters. Wat nou? Afgehoond. Wat nou? Wat een mietjes ben je hem. Wat ben je hem? Je bent er niet kritisch. We zijn niet Je kritisch. bent een slijmjurken. Zo. Je praat maar wat met Sander van der Heijden met. Alsof die het evangelie had. En je zette er niks tegenover. Ik vertaal het even in mijn eigen woorden, maar de toon klapt. Ja. Ik zei jongens, en die vorige podcast was ook niks. Oh. Dus je hebt al 2 podcasts gemaakt. Zo.
die wij niet primen. En toen Hesto à la Gerardo Bedoya deze Ik man zei- een klap voor de haarseizoen. 46 gele kaarten. Kom dan. Pak ze allemaal mee. Maar wat wie die antwoord? Op Ja, nee, deze ik, nee, aantijging? oh, nou ja, waar ben ik? Oei, Mensen oei. mooi wat vinden, daar heb ik net zo voor een probleem mee. Maar ik zei, jongens, ik zal het even in de groep gooien. En dat doe ik dan allemaal even in de openbaarheid. Ja, maar wat vonden we dan van de uitzending? Van, Hebben wij Sander net goed genoeg rond? Als je, ik even wil wel- evalueren, Ah, ja. jongens. Ja, Hij wie wel Hij is heel met z'n- technisch, met z'n- zei ik. werd ze op, met name op voel, die zei van ja, we zitten in de beker en dan doen we het in de competitie niet goed. Wat is dat nou voor onzin? Daar waren ze totaal met oneens, bijvoorbeeld. Ja. Hij voert zijn verhaal met over de beker, dat de beker minder belangrijk is. En zo, maar dat hak ik vol uiterlijk. ja, voor mij hebben we dat ik wel naar voren kan. Maar dit is toch mooi als je een net logische meaning hebt? Ja. Een oren meaning als een Ja, oor, nee. dat is toch prima? Ja, maar nee, daar ging het om volgens wij mij. hebben geen klachten over de uitsturing. Nee. Nee. Dus, nee. Nou ja, ik heb weer klachten gekregen Oh. over de stelling die stond mij voorlaat. Maar daar ben we helemaal net op waarom kwamen. Hoe dat Cambuur hoe 4-4 Jervin voorbij ja. is. Ja, en toen zeiden ze toch ja. Ja, maar toen hebben we het verder helemaal niet meer gehoord. Nee. Zelf ik vierten. Maar daar kreeg ik wel een paar berichtjes over. Vooral van Cambuur supporters? Nee, Deze gewoon toch wel weer Ja. die taaljochting daarin op. Ja, ja. Nou, vertel eens. Nou wat is ja, Italië? ja, het is Wil ik je natuurlijk... er even voor zetten? Oh jee. Ik viel nou wel de druk. Ja, dat weten we. Nou kijk ik net meer. Nee? Nee. Nou ja, ik vind dat Jereveen een bol zwaarige match maakt. Daar gaat het dus vooral om. Want ik vind dat als Cambuur is nou maar het nieuwe stadion, wordt maar iets bezig met toch een perspectief grutter wordt. En Jereveen zit al jarenlang op een soort van glijdende schaal. Heel iets wat minder sponsoren. Nou, dat gaat de laatste tijd wat beter. Maar er komt heel iets minder yield binnen. En als dat... Nou ja, als dat een beetje trots zet, dan ga je op een gegeven moment ook misschien wel voorbij. Die mogelijkheid is er. Zelfs mijn Ikea-doos. Zelfs maar een Ikea-doos. Ja, de Ikea-doos maakt het daarbij net zo vol uit. Maar goed, dat hing er natuurlijk van... Structureel tegen protesteren, hè? Tegen de benaming van IKEA. Ja, nee, dat was vorige keer wel duidelijk maken. Ja. Was dat nog een keer? Ja, dan maak je dat nog even Alle duidelijk. keren als dat wordt broekst in combinatie met Cambuur, protesteer ik. Ja, maar dan snap je nog steeds net dat dat smaak is. Ik zal er een heleboel dingen niet begrijpen. Ik vind denigrerend. Ja. Onterecht denigrerend. Vind je met ik degraderen? Nou ja, ik bedoel, we kennen daar een beetje en daar was heel Nee, uiterst. dat is de die vraag zaak, dus- net. Nou ja, als je dat vindt, prima. Ja, ik ken er net zoveel problemen Hey, is mee. het denigrerend, ja of nee? Oh, wist je dat Ja, je boos werd? natuurlijk is het denigrerend. Natuurlijk. Dat is ik dat vind is gewoon... denigrerend. Ja, er wordt een prachtig mooi stadion deel zet. En daar zei ze ook gewoon... En dan zie je het Nee, nou vies het een prachtig mooi stadion. Ik vind het ook net per se denigrerend. Dan vindt dat. Nou ja, punt. Ja. Ik vind het... Oké, maak je niet een punt. Al weekend Ik de vind het meetings, daar van- horen we van. ik vind het van Oh ja, Boedel... dat is ik zelf. Ja, Dat is ik ik vind zelf. Dat is ik zelf. Ik vind het van Boeten tot nou daar net een mooi stadion. Van binnen wordt het misschien, dan ga ik die nuance ik maken. Dus oké. Het is net Ja, maar denigrerend we bedoeld. hebben het ook nooit door die kleren. Dat is echt smaak. Ja, nou ja. Ik vind het wel... Dan haast het nog net mooi, gewoon door het bloesje van Geert. Nee, maar het bloesje van Dijk valt meer op deze tafel. Ja. Ik Het is vind het paars mooi. geel. Mooi, ja, mooi. Paars geel Maar- shirt. Het is wel een fijn lente-shirt, vind ik. Ja. Dat vind ik dan weer wel. Ja, dat vind ik dan Maar wel is hij wel- nee? Nou, Want hij nee. zit wat rom. Dan Ja. moest wel haast een esje. Ja, ik twijfel er wel een beetje als ik hem ontwaan moest, want hij is inderdaad wel een beetje rom. Ja. Ja, dat dwalen is al, dan. jongens. Dat is We wel een esje. dwalen Ja, al. oké. Maar goed, nee, Nou, hoe Cambuur Jervin. Cambuur Ja. Jervin, Nou ja, het ging natuurlijk van heel volle factoren naar altijd ooit gebeuren. Dat Cambuur Jervin voorbij. Het is vast te stellen om te zeggen hoe 4-4 is Cambuur Jervin voorbij. Maar ja, ik moest ja of nee zeggen, dus ik denk 6-1 weer ja. Maar het zou wel kinderen. En daar bedoel ik er een beetje maar zeggen. Jervin met er Jereveen met er echt van zwaarigheden dat ze de komende jaren beter beleid vieren gaan. Scouting moet beter op orde, er moet meer jeugd erop vierd worden, de sponsoren moeten het aan worden, er moet een haatsponsor bij komen, er moet een goede trainer voor de groep komen. Er zijn zoveel factoren waar Jereveen van afhankelijk is, die de laatste jaren, laten we eerlijk wijzen, net bepaald goed gaan binnen. Er gaat elke keer weer 5 of 10% minder af wat dat betreft. Bij Cambuur zit natuurlijk nou ik net in een goede fase, maar goed, ja, ik zie Wakker de nul. Dat, oh ja, wat in de nul. Ja, was jongen, dat het heel gauw ging in. En als ze dan ook nog eens een keer structureel meer inkomsten pakken, ja, dan kan Cambuur maar een grote achterban ik heel 4 komen richten. Dus eigenlijk zou je zo van het zou kennen, maar het zou lieke goed net goed kennen. En dan komt het eigenlijk op del. Oké, nou goed zo. Mooie geervetting. Dan kan ik mooie dan wel geervetting. Vlien Wieke, toen hien we dus Sander van der Heijden aan deze tafel. Daar hebben we het uitgebreid Ja. met Roerhoorn. En hij wie helder, hij wie duidelijk, hij wie bikkelhut. Want wat hem onbelangrijk is de gintakomst meer van Daniel van Kaam, Van Mullum, Balk, Van Os en volgens mij ook nog verder de Jong. Maar goed, de man die er echt over beslissen had,
Dat is natuurlijk de nieuwe technisch manager. En Cambuur wil heel graag Lars Lamboy oernemen. Hij is daar nou de hard scouting bij RKC Waalwijk. Is er nog Tjenka Wolf toevallig? Nee, Nee, ik kan goed om je heen zien, maar ik kan hem net zien. echt niet. Nee? Nee. Maar goed, er had wel een arbitragezaak geweest in Zeist. En de commissie had nou bepaald dat Lamboy die mooi naar Cambuur ta, maar dan moet er wel een bedrag betalen worden van €100.000. En nou is de vraag aan door. Waar zult dat betalen, die €100.000? Nou, daar zullen Cambuur en Lamboy en zaakwaarnemer in peteer. Want Lamboy kan het net betalen. Nee, denk je dat? Nou, wij weten Nou nou ja, wat Lamboy... wij weten Alles wat komt hij- dan op tafel Maar die te jongen lezen. die wurgt het toch voor... Ik moet er morgen oppassen dat ik net Ja, nee, denk denk maar erom. hij krijgt €2400 in de maand, heb ik begrepen. Ja, want alles leidt op tafel. Hè? En dat is Alles leidt op- ja, nog dat maar is zo'n oude simmen. Want daarvoor verdient hij zo'n 2050. Het is toch verschrikkelijk? Dat is voor zo'n functie waarin dus bijna dag en nacht in spiermast. Toch een Ja, jongen, dan ben je bij de gemeente Leeuwarden ben je receptionist. Dan zit je in schaal 8. Hallo, Ja. met de gemeente Leeuwarden. Nou ja, verschrikkelijk is ik wel een heel Ja, tuurlijk. Dan ben ik ik wel de heel nog ik wel heel denigrerend. Nee, maar dan ben je dat de nog denigrerend. meesken die Jawel. minder verdienen. Laten we dat voorop stellen. Voor die functie, wat je daar al je verdwam had, dat je 24 uur een dag voor ons had, vind ik het een vrij karige beloning. Stel je voor, misschien had ik nog wel een auto van de zaak. Het die bijtelling. Ja, Ja, het die de hele weekend droege bollen. Maar ik zal dat vonnis er even bij pakken. Ja, want, pak het vonnis er even bij. er stiet namelijk wel wat in oer dat Lamboy zelf iets betalen had. En dat zette mij wel op het spoor dat ik denk, dan hoeft misschien Cambuur dus net die volslijnen €100.000 te betalen. Ik zeg alleen dat ik hier net ha. In ieder geval, Keurig. het stier op de website van RKC. Er stier dat Lamboy onder zijn contract uitkoer had hij zelf €24.000. Het wordt een heel slap verhaal, want ik moet wel goede dingen zeggen. Ik weet het net uit hollen. Het kwam erop del. Hij moest €24.000 zelf betalen. Dan koerde wat oorkeepje. Dat is uiteindelijk net bad. Maar dat zette mij wel op het spoor dat ik denk, ja, dan gaat hij misschien ik wil mij betalen in die ton. Ja, maar net een heel soort. Ja, of er moet al een erfenis wezen. Nee, misschien sure. we kijken wel exact op een hichte binnen van de financiële situatie van Lars Lamboy. Dat binnenwerkt net. Nee. Maar ik vond het salaris aan de karige kant. En toch is dat wel net als eredivisie begrippen. Ja, marktconform. Ja. Maar goed, het is wel grappig, want ik heb de West Daar pakt toch de microfoon net voor u de tas. voor €2400 bruto. Ja, Absoluut net. Nee, dat doe ik net, nee. Nou, dat Maar het wie wel, ik heb de West, hè, in Zeist, oude Nouage. En die Lamboy, die hier Sam Minne advocaat. Ja, echt. Dat wie echt wat wie deed minnen. Dat wie ik in de Vries trouwens. Oh. Ja, what's in a name? Hè, bij jou in de Vries aan tafel. Maar dat wie de Vries nevens mij. Maar stotter je, stammer je. Zeer monotoom. Dan had hij een pleidooi van Jochen Kansjes en dat al heel een beetje zachtjes vallezen. Er kwam geen einde aan. En Dat is let dus. ja, het wordt echt lang. Het kwam toch, die advocaat van Lamboy. Ik dacht echt, dit is een advocaat die je krijgt als je €2400 bruto verdient. Ja, heel hij had je via rechts opgekregen, gratis. Ja, nou dat mag haast zo wezen. En dan die orenadvocaat, dat wie De Weger, Frans De Weger. Fransie. Is hem? Nee. Fransie. Maar dat wie is een ook denigrerend. advocaat, dat wie een advocaat, wat je verwacht je van een advocaat. Wist wel goed, welbespraakt, flamboyant, een beetje googelen met woorden. En die De Weger, dat wie wel grappig, want de ouder heb ik mij praat, die wie ik bij een van de allermooiste arbitragezaken waar ik bij West ben, dat wie die van Afonso Alves. Kist die dat nog herinneren? Ja. Afonso Alves hier tekenen bij AZ. Ja. En hij kreeg een contact met Middlesbrough. Hij kon naar Middlesbrough, kon die volle meer verdienen. Daar voerde hij natuurlijk heen. En toen is hij naar het kantoor dienen van De Vos. Even zien, volgens mij wie dat Pim De Vos. Dat zit in de PC Hoofdstraat in Amsterdam. En Afonso Alves, dat vertelde deze Frans De Weger mij, de allereerste ontmoeting met de Braziliaan. Hij wie sowieso al een jaloer het let. Vervolgens zet hij, uiteraard, vervolgens zet hij al je Gucci-tassen daar op een groen en op een tafel. Hij gaat lang uit in een stoel hingen en hij zei van, ik heb een contract tekenen bij AZ en daar wil ik onderuit. En dat is er toen slag, hè? Dat kamp van Alves. Want ze hebben gewoon zo'n, ze hebben hem voortzet als een band die het helemaal niks weet. En dat hij geen idee hier wat hij eigenlijk tekenen hier. En dat er een enorme taalbarrière wie. En hij vertelde ik dat Brands, die wie toen, ik weet hier een hege functie bij AZ. Ja, technisch directeur. Ja, zei iets. En die hier de trend in de eigen. Hij vond het zo oneerlijk wat er toen gebeurd is.
Want ze hebben gelijk kregen. En dat wielst er een foto wie van een proostende Afonso Alves. Maar de directie van AZ, nadat hij dat contract ondertekende hier. Als het noemen van deze Frans, want mochten wij ooit nog eens een keer in de problemen komen, dan liep het mij dit ik wel een goeie. Zeker. Nou ja, en die de wegen, wie dus de advocaat van RKC. En dan de argumenten van Lamboy wien natuurlijk van ik ging er zowel financieel als sportief op vooruit. Nou ja, dat betwijfelen natuurlijk deze Frans de Weger. En die zei heel mooi, want hij hier uitrekende dat zo'n jongetje 89 RKC het 20 jaar in de Eredivisie voetballen en 8 jaar in de Eerste Divisie. En bij Cambuur is dat correct oorsom. 9 jaar Eredivisie en 26 jaar Eerste Divisie. Dus van een sportieve verbetering kinderen in zien eigen absoluut geen sprake wezen. En boven dat is hij ook van het credo van afspraak is afspraak, een man, woord een woord. En eerlijk zijn ben ik het er wel een beetje mee eens. Maar wat ik net zo goed snap, hè? Stel dat Stoof zuist, ik wil naar RTV Oost. Dan kiest hij naar RTV Oost. Ja, dat klopt. Omdat ik een contract heb voor onbepaalde tijd bij Allier. Ja, Geert is freelance. Maar als wij zeggen van dan nemen wij ontslag. Ja. En dan moeten wij nog hebben een opzegtermijn van 3 maanden. En dan kunnen we nog wat vakantiedagen opnemen. En dan gaan we voort. Ja. Alleen als zij hebben de voetbal-CEO. Ja. En zij hebben Allier een contract van bepaalde tijd. Dus ja, hij heeft dat misschien volle verstoren. Het hij dat ik tekenen. Zonder makelaar. Dus hij hier echt een opzegtermijn of een voorwaarde. Hij is even verkeerd om een clausule in te zetten. Nee. Dus just iedereen binnen de kost. Reinen, het clausule is een contract gewoon. Ja. Als je die net zo soepel voetkent. Ja, precies, dat is natuurlijk hartstikke toek. Ja, en dat wie net zo toek van deze Lamboy. Ik hoop dat hij er rekening mee houdt. Stel je voor, hij wordt technisch manager bij Cambuur. Dat hij wel clausules opnemen liet en het eventueel onderloeken van nieuwe spelers bij Cambuur. Uiteindelijk heeft hij wel zijn zin, want hij mij voort voor een ton. Nou ja, en dat zou Cambuur betalen. Dus, maar nou komt mijn vraag, is dat wel verstandig? Ja, precies. Ja. Cambuur moet elk dubbeltje omdraaien. Alles wat ze oor horen maar naar je stadion. Ik vind een ton van een nieuwe technisch manager vind ik wel een soort yield. Toch? Dan moet je wel uitzoeken dat het echt goed is. Volgens mij moet vooral de vraag weg, kisto voor €50.000 of voor €0 net een vergelijkbare technisch manager van dezelfde kwaliteit of misschien wel beter vinden. Maar even in perspectief. Etienne Reijnen die ging bij Cambuur naar Feyenoord. Heb ik het dan van je goed begrepen dat 7 ton, zo'n ton afsmieten had? Dat heeft Addegraaf verteld. Dat heeft Addegraaf verteld. Dan kun ik zeggen van oké, wij oormerken een bepaald bedrag van die zo'n ton voor het eventueel onderzoeken van een nieuwe technisch directeur. Omdat wij in de markt komen op het moment dat die contracten al die vers lezen. Dan oormerk je het en zeggen oké, we reserveren daarvoor €200.000. Ik neem maar iets. Nou, dan hij het in de begroting inklemt. Dan gaat het net ten koste van de bouw van het stadion. Dan is het puur een begroting. Ja, maar het bloedt een ton. Het bloedt wel een ton, maar hij heeft zo'n ton voor die oren krijgen. Hier stuk je rekening mee houden. Ja, oké. Maar het is natuurlijk wel het is de meest belangrijke positie binnen een voetbalbedrijf. Ja, ja. Dus ja, dat zijn RKC ook, hè? Ja, om daar wat voor te betalen. Ik vind dat zo gek. Nee, zeker niet. Nee, maar dat is wat oors. Dat snap ik wel. Maar kun je net invinden die van €0 van dezelfde kwaliteit is? Je kan Gerry Hamstra wel vegen en die zit zonder club. Dus die wil misschien, die komt en daar hoeft niks voor te betalen. Maar die hadden vegen, toch? Dat is net in die woel net. Die past in wat zij willen. Maar het is ook net voor niks natuurlijk dat Cambuur zo lang onder de lijn hingen bleun is. Want gelijk bij het begin het RKC zijn, hij is net de Cape. Ja, weet je wat? 2 hele ton. Ja, dat ik zei ze van, maar je oren we, deze jongen is net de Cape. Nee, maar ze gaan tot het uiterste om hem wel te krijgen. Ja, dus waarschijnlijk de zelf als Cambuur. Ja, van Lamboy begreep ik dat, want als je van €2400 bruto, ja, wat zul je nou verdienen? Nou, ik moet toch hopen dat hij iets meer hij heeft gewoon een managementfunctie. Het zit hij wel heen, geen dat salaris van hem. Nou, ik zijn beide. Ik vind het, ja. Vind je me dat nou? Nee, maar er is wel volle mensen in Nederland €2400 bruto verdienen. Nee, dat snap ik wel. Nou, hij is haatscouting. De levensader. Hij is maar haatscouting. Is niks ze. Misschien had hij ook wel prestatieafspraken. Dat hij een dikke bonus krijgt als ze een handhaven. Ja, die indruk wekte hij net, oude Novage. Nee, goed, dat weten we net. En die Frans de wegen dat wel zijn. Soort? Ja, dat weet ik wel zeker. Frans is kind wel goed. Hier Frans wel op in. Ja, toch? Nee. Ah ja, kleer. Nee, maar wacht even. Ik heb 20 jaar van mijn beroepsleven werken op een sociale dienst. Dus ik weet donders goed hoe het meestal aan de onderkant van de maatschappij er financieel voor staan. En zo bedoel ik het ook net. Maar laat ik het zeggen, de verwachting bij mij wie dat voor die functie een hoger salaris is. Ja. Bij mij ook. Okay. Bij mij ook. Ja. Nou, punt. Ja, maar goed, ja, weet je wat? Als je €100.000 nou ook heb je maar hij doet het voor de rest, dan komen de fjouwer hier.
Voor 2500 euro bruto, dan kan het wel uit. Ja, dan is het wel weer interessant. Dan is het wel weer Cambuur interessant. zei, jongen, we doen er 4% indexatie bij. Klaar. Nou ja, maar goed, ja, ik vond het opmerkelijk. Maar Doodings, daar is nog contact met mij uit de Graaf. Ja, die zullen op korte termijn met Kamp Lamboy importeren. Maar ja, Cambuur wil zich al mogelijk een technisch manager instellen. Want ik ben wel echt. ja, daar leidt zelf volle met het eigen op volgend seizoen. Ja, Matt moest ik al mogelijk in. Dus mijn verwachting is dat het een kwestie van tijd is. En dat deze of volgende week dat bekend wordt dat Lamboy oerstapt. Ja, Cambuur zit er echt behoorlijk haast achter. Ja. Hoe zit het bij Heerenveen, Roelof? Ja, ze hebben dat meldde de krant, hè? Remco Oversier die ze benaderen. Die won net. En ik heb Frida Haan van de week nog sputsen. En ze binnen er wel met dwaande, maar ze binnen op dit staat nog drokker, maar de trainers, maar ze het eigenlijk een beetje zien. En wat betreft de trainer is het ik net zo dat ze als Safi binnen dat ze in de afrondende fase zitten. Zei die. Maar hij is nog altijd wolpeteren. Daar is nog praat met Ferry Daans. We weten dat ze mij Kruispraat hebben. Ricky Kruis en Maurice Stijn. Ja. Ben er nog oren namen voorbij kwamen? Nee. Ik toch nog, maar dat zal misschien onheilbaar wezen. Dick Schreuder uit Spanje, Helly. Ik denk dat dat wel net realistisch is, inderdaad. Nee. Aan de andere kant, hij zit er op het tweede niveau. Dat is wel goed leuk, dus hij kan misschien promoveren. Ik vind het wel optie, hè? Hij zit in die Dick Schreuder zit in een heel ambitieus project. Hè, met die club. Dat is wel een geweldige uitdaging met die man in zit. Ja, ik zou ook net altijd in Zuid-Spanje zitten, daar heel gauw voor die in. Maar ik ben net al lang tijd geweest. Ik ga naar hem. Oh, daar regelt dat even. Daar regelt dat. Maar het is wel het tweede niveau, toch, van Spanje? Redden zelfs. Ja, ze gaan wel omheen. Nou, dat spant erop. Oh. De Ibiza is... Maar Rolf, serieus. het zou kennen, maar het zou lieke goed net kennen. Zou ik net kennen. Ja, is toch heel goed. Dat is wel een trainer die echt een eigen filosofie had. Onvallend voetbal spelen. Zeker. En het natuurlijk bij PEC Zwolle goed die had. Nou, bij die oren Spaanse club het echt weer goed had. Castellon. Dus, Dick Schreuder, ik hier hem nog net Jerry. Nee, maar het gaat niet worden. Nee? Ik zet er meteen nog maar weer een streep door. Oh, goed. Want hij zit volgens mij ook op een list bij Ajax. En, Die kabbelist. Ik dacht Bassi Bum. Had ik die vrienden week al neemt. Van Roda. Ja. Doet dat heel goed, hè, maar Roda. Dat vind ik wel knap, ja. Roda, fantastisch. Drent. Past wel een beetje qua karakter. En kreeg van de week nog hier, maar ik weet net of die vond ik wel een grappige Said Bakati. Ik denk dat is ook wel grappig. Maar dat die tegen mij altijd wel het type. Nou, misschien wordt hij een assistent van Maurice Stijn. Ja. Want die leidt toch nog altijd op pole position, jongens, Maurice Stijn, of niet? Ja, voor mij. Ja, voor mijn gevoel. Maar wat Hesto dan? Wat jouw tijd dat dan? Gevoel, hoe komt dat zoent die hier een afspraak en die foto die gelekt is? Wat is er in de tussentijd gebeurd als Sto nog altijd dat gevoel had? Nou ja, omdat ik net van oren peteren jet heb. Alleen nog maar dat Ferry de Haan sign had van wij zullen met meerdere kandidaten nog praten, maar wat dat krijgt binnen, dat weten we net. We weten alleen nog Rick Ruijs. Stijn en die steekt net van Jet dat die foto natuurlijk weer. Ik hier toch een week van tevoren zijn van onbevestigde bronnen. Ja, toen zeiden ze toch nog van nou, het is weer een stukje getegen onderzoek. Ja. En vervolgens hier gewoon gelijk. Nee, dat eerlijk is eerlijk. Je hebt een keer gegokt. Ja. Oké, ik heb trouwens nog een nijtje. Oh. Want ja, Do van Dijma we net, hè, Roelof. Oh. Maar Heerenveen had interesse in een nijspeler. Zo. Ja. Sam Kersten van PEC Zwolle. Sam Kersten. Ja. Centrale verdediger. Dat komt natuurlijk omdat Sven van Beek, nou die zullen alle gedachten wel voortgaan. Ja. En deze Sam Kersten had als alle spelen bij PEC. 26 hier. 1,91 meter. Rechtsbenig. Maar het allerbelangrijkste. Transfervrij. Transfervrij natuurlijk. Ja, transfervrij. Ja, want Heerenveen net een cent te makken. Nee. Is contract wordt net verlengd. Dat is een... Johnny Jansen weer wel positief worden, weet ik nog wel. Ja? Die zal bij Heerenveen meer dan 2500 euro per maand. Dat kijk wel. Maar goed, er zit nog een heel soort jongens voort toch bij Heerenveen. Het hele team. Hoe zit het met Jan Bekkema? Gaat hij echt voort? Of, Nou, we hadden alleen nog hoor Kees van Wonderen. En ik de vraag een beetje Kees van Wonderen die nog een rol daarin spelen verder. En hij zei, nou ja, ik ben wel wat partij in de West. Maar zoals Jan Bekkema, die had nou volgens mij al 8 keer een contract gewonnen, als ik het goed is. Ja. En elke keer wordt dat wel of net verlengd. Maar vaak net, en dan op het allerlaatste moment. Ja, maar Kees van Wonderen zei ik, hij laat echt goed in de groep. Dat was echt net onderschatten hoe belangrijk hij is, maar dingen regelen en het fotstingen en onwijzig wezen. En hij jouwt ook nog wat training bij jeugd, begreep ik. Dat is een mooi mansje. Een mooi mansje. En dat weet ik wel. Dan werken we. Ja. Die krijgt die Ben Klaverboer, dat is een talent uit Ketlik. Ja. En die groeit wel trots. Dus ik neem aan dat staat gewoon de treden of misschien zelfs wel het wat. Maar die zit ik in de vertjewurgende overtal van het Nederlands team. Ja, die is nog voor 2500 euro houden we erbij hoor. Ik hier nog maar Espen van Eeuwer. Die had ik nog maar een leadscontractje. Dus toen zou ik nog tegen hem van,
Espenee, die misschien wel riep voor een basisplek zo langs. Maar je valt echt goed in heel Zin, hè? Ja. Maar waar moet er aan uit? En dat is wel lastig. Maar ik zoek hem, want hij het is nog een beloftecontract. Dus ik zou nog zeggen, maar hij staat hetzelfde contract als die Ismaël, die ik vorige keer interviewde. Die hier een soort van stagevergoeding van €150 per maand. Die zit nou nooit meer op de bank trouwens. Dat wie net het geval. Maar hij ziet wel bij de €3400. Nee, dat weet ik net. Heel goed geloof. Nee, dat weet ik net. Maar het is dus nog net weer of Jan Bekkema bleurt of net. Nee. Dat Maar denk dat hij voor je. ik het zoek in. Maar Maar ik denk niet goed net. Nee, ik denk dat hij voor die Ik weet het niet. Ja, op een gegeven moment mij toch een keer een Maar streep wat eraf. zo'n jonkie dan? Die kent nog lekker naar Arken met zijn boys, Oranje Nassau. Ja. Ja, Geen Muiden. Post, dat geen soort dingen. Muiden. Ja. Ja, verzin Ja, wat. met de profcarrière is het wel clear. Nou ja, toch, maar hij had nog nooit zijn debuut maken, hè? jawel. Ja. Oh, wow, voor het seizoen. Maar dan gewoon Noppert. Ja, dat Ja, is ik zei. hij mocht erin. Mijn tanko Noppert mocht hij eventjes. Maar goed, wat zeiden ze? Hoe lang zit hij nou al een contract? En hier is Njogen? Volgens mij 8 contracten. Ik weet net of het dan 8 hier is. Maar Maar dan had hij misschien 4 minuten een keer mooi die. En dan, nou ja, dan weet je toch zelf ook wel wat je rol is. Dan speel je dus echt een rol in de marge. nee, maar dat is En dat weet hij, hè? Ja. Dat weet ik wel. Hij heeft het heel lang geaccepteerd. Ja. En dat is ook wel noffelijk voor een trainer. Dat je Zeker. erbij zit, die vindt het al wel prima. Ja, en dan want dat is dus nog net wist. Bij Cambuur binnen Wollenpeer, jongens, definitief sign is van, denk je we niet meer verder. Nee. Meest opvallende wie Sekou Silla in mijn optiek. Ja, ik verwacht dat er wel wat meer moeite voor dan verdienen we zo. Maar dat is dus net het geval, kennelijk. Nee, vinden ze Het net goed contract genoeg? in het dus, toch? Ja, hij wel, hè? Ja. Ja. Dus ja, dat vind ik wel opmerkelijk. Dan heeft hij zelf iets achter de hand waarschijnlijk. Maar is hij Sajour? Wat is de reden? Wat zit achter zijn vertrek? Of hij zijn oor op het Ik eigen? denk net dat hij heel duur is, want hij is bij Top Os waar hij kwam. Ja. In het tijd, het is hetzelfde contract nog. Misschien is er iets aan die en toen hij international wilde is, dat weet ik eigenlijk net. Maar nou, ik denk dat dat wel wat Ja, let eerlijk, hè. Silla is onvallend echt een prima back voor Cambuur. Verdedigend bleef te kwetsbaar. Dus in die zin, ja. Ik denk dat ik hem houden hier. Maar ik begreep ook wel dat ze hem nog inliet. Om maar even, hè? We zitten lekker in de stream, Dat is wel jongen. echt een podcast. Als er nou commentaar komt van de tribune van Cambuur, dan zeg ik, jongens, je hebt vrienden, gelijk. ze zaten aan de andere kant van de tafel. de Maar kind heren. nog wijs dat hij nog wel een aanbieding krijgt? Ja, dat in principe ken dat. Ja. Nee, maar nou in dit systeem, met Kunnen. 4 fjouwer in, dan ben je toch die backs, ja, die hoeven eigenlijk net meer z'n volle te verdedigen. Dan ben hij veredelde vleugelonvallers. Ja, zeker. Dus dan zoen je toch wel echt wat on hem een heen. assist. En hij had een prachtige goal, dat was een geweldige goal, hè, die goal van Balk. Want dat begon bij Milan Smit. Prachtige stekpaas op Silla. Die weer keurig onderwijs. Die is hartstikke goed. Dus ja, En Silla joeg de assist op Van Kaam. Bij het derde doelpunt. derde doelpunt Ja. doen we de assist op Van Kaam, ja. Nou ja, dus als ik verwachtte dat ze hem harder zoen. Maar Maar Goed, jongens, dit systeem is natuurlijk net iets. We Henk de Jong volgend seizoen maar verder gaat. Dus dan speel je gewoon bij mij fjouwen verdieren. Dus ja, dan maakt hij wel weer verdieren. daar ging ik Ja. ook vanuit, ja. Nou, Ja. vooruit. Ik begreep dat ze hem inletten. dat is stelling in. Dat hebben wij een stelling. Silla rot op. Oh, Ah, ja. sorry. Dat is ook weer een beetje. Want dit dat was is zo ja. denigrerend. Nee, stelling. Nee, stelling nemen. denigrerend. Ja, ik vind het ook een beetje Jongen, tegen. Die is wel een mooi mansje. Ja, Silla is echt een... Dat had toen nog een lijn hoor, toen hij bij de Afrika Cup ziet. Wie Ja, leuk. Silla, hartstikke Silla, leuk jonkje. leuk. Ja, leuke Niks jongen. mis mee, ja, leuk Leuke jongen. Maar dat is Jontli van der Meerrek. Ik een mooi mondje. Ik een mooi mansje. En, Ja. En Milan de Koe, En Milan de Koe, ja, hebben wat minder van mij gekregen. Ik heb maar ooit... die in de zol je fot. Ja, Milan geeft ik voor het. Milan Ja, is net een mooi mansje. ja, Milan. Ja, ik een mooi ja, mansje. Ik zit even te denken, heb ik Milan alles interviewd? Maar ja, die heb ik toen interviewd toen ze hier thuis oefenden in augustus in Heracles. Toen had Milan mij die in. Zo. En toen die dat niet zo mee trouwens. Oké, maar goed. Verder had hij eigenlijk amper invallen. Ja, hij mocht nou even een paar minuten mooi dan, toch? Ja. Ja. Ja, hier ik nog een keer, hier ik een score in. Ja. Had hij net die in. Mag ik het nou even op vrouwenvoetbal? Hè? Jervin Ajax, dat was het toen, hè? Ja. Nou, ik vond dat is wel serieus. Jereveen speelt het in Ajax thuis in het stadion. Lang net vol, maar ik kwam me 1-0 achter. En toen wie het in de 51ste minuut was het 1-1. En in de 52ste minuut gingen ze van tevoren afspreken, zoeken ze applaus Jan. En dat had te krijgen maar het versterken van Hermina van Dijk. Die had zien die lang bij Jereveen voetballen of werken. En die is op 52-jarige leeftijd verstoren. En ja, dat was wel heel bijzonder. Dat Zijn die teammanager, toch? nee, performance trainer. En
Dus die krijgt een minuut ervoor, scoort Heerenveen en een minuut erna. Nou ja, je kunt het hele stadion staan en klappen. En dat speel ik even stil aan. Nou, dat was wel echt een heel mooi moment. En vrij gauw daarna scoort Heerenveen nog 2-1 en woon Heerenveen ik nog van Ajax, wat ik nog een stunt weer. Dus dat was wel een heel bijzonder kippenvel moment eigenlijk. Is het best? Nee, ik weet net dat ik zeg het op tv. En dat is echt voor de televisie kippenvel kregen. Ja. En ik mooi, even een stukje mooi. positieve iets hoe het vooral is voetbal. Want meestal altijd hier, en dan gaat het hoe moeilijk het bij Ajax is om spelers te interviewen. Of de Rios Boeten van het Nederlands elftal, dat hij nog minder is als Nunnely. Ja, Of dat is een Horstmast 2 keer. Omdat Is het verdien al je minder dan €2400 per maand? Zo is het. Heerenveen mooi, ja. Zeker, Ja. zeker. Is er nog iets, jongens, weet je hem op waarom komen wollen? Nee? Hebben we eigenlijk alles wel behandelen? Die cold case toestand van het begin. De cold opener. Is dat standaard nou vanaf? Dat doen we nou standaard. Alsjeblieft. Ja, maar de ene keer doe ik het met die. En dan de andere keer met Roelof. Ja. Of een keer met Andor. Ja. Nou ja, je weet wie aan de tafel zit en bleef die krijgen neer. Ja. Dus, dat is nou deze. Ja, we gaan gasten, maar het is geen fortuin. Nou, daar ben ik blij mee. Ja, dat zei ik. Ik zei je toch heel enthousiast. Daar heeft hij redelijk maar uit. Ja, toch? leuk, ja. Geert van Tuin, zei ik. Ja, jongens, de overdenkingen. Tuurlijk. We zijn er al aan tafel. Andor, ik begin met die. Remco Balk of Tom Beugelsdijk? Remco Balk. Remco Balk. Ja. Roelof. Ja. Mooi mansje. Roelof, Sam Kersten of Sven van Beek? Ja, nou, dan ga ik nu nog wel voor Sven van Beek, hoor. Ja, zeker. Echt? Sven van Nou. Beek. Ja, tuurlijk. Maar per 1 september is het andersom. Wat? In augustus al. 1 augustus. Ja, wist? Het zoek kennen. Maar misschien... Dat zoek ik wel leuk. Kersenbijs hoor. En dan de laatste is van Geert. Geert, het salaris van een hardscout of het salaris van een senior radioverslagjouwer? Ik zou zeggen, ja, ik ben een freelancer, maar ik onderhandel zelf. Dus ken maar van u dat wel lekker wordt. Hartstikke goed. Jongens, maak je hem dankzij. Dit wie de Sportcast edition 251 op Peerskemanje. Op Peerskemanje. Ik ben er altijd. Want we zijn er altijd. Toch? Behalve in de simmer. Behalve in de simmer. We winnen altijd. Zij de man die aan zijn vrouw weekend voort is. Tjinoor zet de man die het 6 weekend voort is. Och man. En wij mij hier de meubels weer redden. Zo is het. Nou ja, goed jongens. Na je weekend, dan ben we er weer. Ik zou zeggen, ontan. Dag.